De grootste uitdaging van het Limburg Stemt Af-project vond ik eigenlijk het project tot een werkelijkheid brengen. Ik ben trots op de leertechnieken die ik het afgelopen jaar heb opgedaan door mee te werken aan dit project van Limburg Stemt Af. Wij hebben een bike-logger gemaakt. Dat is een apparaat dat eigenlijk bepaalde factoren meet, zoals de temperatuur, de luchtdruk, de luchtvochtigheid, de luchtkwaliteit, hoeveel CO2 er in de lucht zit. En hierbij wordt ook telkens de locatie gemeten. En na het fietsen wordt dan al deze data doorgestuurd naar de app op de gsm. Ik vond het leukste om sensoren te testen en ook te zien dat het dan werkt en dat de gegevens binnenkomen. Met bepaalde sensoren ging het iets vlotter, maar met de GPS hebben we wel wat moeilijkheden gehad. Het is bij de GPS-sensor dat er veel meer data binnenkomt en daar hebben we ook een apart programma voor moeten downloaden om die gegevens ook op een kaart weer te geven. Onze taak was voor mij de app maken en voor Sander dus de website maken. Dus de app dient eigenlijk voor te verbinden met het Bluetooth-apparaat en dan die data te verwerken in de app en dan door te sturen naar een database, zodat Sander die dan via de website kan verwerken. Omdat we de laatste tijd ook heel veel mensen met de auto zien gaan of met de brommer zien gaan, willen wij eigenlijk mensen aanmoedigen om meer met de fiets te komen en daardoor ook dat we er een puntensysteem aan koppelen, want we weten mensen zijn competitief, dus die gaan strijden voor zo hoog mogelijk ergens op te komen. Dus zo willen we eigenlijk studenten en andere mensen motiveren om meer met de fiets te gaan rijden. Het is eigenlijk een groot project dat over 3 verschillende klassen gaat. Dus wij zijn van industriële ICT-technieken en wij hebben het apparaat zelf gebouwd. En dan heeft het team van IT en netwerken de app en de website gemaakt. En 5 technologische wetenschappen heeft dan de behuizing gemaakt die u hier op de fiets kan zien. De U Hasselt heeft ook zo'n project waarmee ze die factoren uitmeten. En we werken eigenlijk ook samen met hen en zo hebben we dan gekeken wat meten zij allemaal precies uit. En hebben we zo ons een beetje laten inspireren. iChange is een Europees project, dus gefinancierd door de Europese Commissie. En als IMOP U Hasselt zijn wij een van de partners en wij coördineren het Living Lab of de proeftuin in Hasselt. Concreet willen wij aansturen op gedragsverandering, duurzame gedragsverandering. En willen we mensen aanzetten tot het gebruik van de fiets of een andere actieve modus of dat ze de bus nemen, maar vooral dat ze de wagen laten staan. Waar ik het meeste van heb genoten, vooral samen zitten bij iedereen en dan even bespreken van wat gaan we doen. Wat zijn iedereen zijn taken, zodat we mooi overeenkomen. Tonen van dit heb ik gemaakt, hoe ver zitten jullie? Zo het teamwork gedeelte. Het project heeft een looptijd van 3,5 jaar. We hebben nog een jaartje te gaan. We zijn ook heel blij dat we onze samenwerking met Campus Hast gaan verder zetten. Dat maakt dat onze dataverzamelingsperiode nog iets langer wordt. En dan is het eigenlijk de bedoeling dat we komen tot een slotrapport, maar dat gaat ongetwijfeld de start zijn van een volgend project. Dat is wel iets wat ons heel erg interesseert. Ja, hoe dat we mensen kunnen aanzetten tot een actieve manier van verplaatsen. Ja.